Zaterdagmiddag kon de jeugd zich volop vermaken tijdens het LVK Familiefeest. Met de muzikale helden van het LVK werd het paviljoen op de kop gezet. Vanmiddag zien hier rond 1500 mensen wonen, denk ik, 750 kinderen. En die zien hier allemaal voor hun idolen. Op vastelavondsgebied. Bjarne Mieke, Prüfma, Goed Zat, Fiorenza, Springlevend. Het is een onderdeel van ons feestweekend. Samen met de Vorstenraad, LVK. Vanavond Big Party met Guus Meeuwis, Lex Uiting en Treksek. En dan, wij vonden dat er ook iets voor de jeugd moest zijn. Alles om vastelavond zijn we bij de kinderen te brengen. Wat is het belangrijk dat dat gebeurt? Ja, dat is wij als Vorstenraad en vastelavondverenigingen willen hebben dat kinderen vastelavond beleven en eigenlijk ook gewoon leren, ervaren. En dan is dit een methode om dat te doen. En het ziet er gezellig uit, want ze kunnen allemaal zelfs op het podium kruipen. Ja, dat is het mooie. Als ze bij de roots komen, dan zijn ze heel wiet weg. Ze zien ze niet eens. En hier kunnen ze, ja, ze zijn er heel dichtbij. En dat is veel mooier als op afstand zeg maar, Stefan de Mare zien, op Bjarne Mieke zien. En hier kan dat dus heel dichtbij. Nadat iedereen op de foto was geweest met hun favoriete artiest, de schilderijen klaar waren en de resterende energie op de springkussens was verbruikt, werd de zaal leeggeveegd om plaats te maken voor de Big Party, die door Lex Uiting werd afgetrapt. Nou, we moesten beginnen. We waren de eerste band vanavond, van 8:30 tot 9:30. Dus het was ook een beetje rustig aan, een beetje warm worden, warm draaien, een beetje meezingen. Maar het was wel een mooi feestje, hè? 5.000, 6.000 man. We spelen onze eigen liedjes, hè? Gans de Goal, Wachten, Vanaf Vandaag, Noordzee, Letselleedje, nou, noem maar op. Maar we maken ook een reisje dwars door Limburg om overal de hoogtepunten qua liedjes even aan te raken. Zodat iedereen zo lekker kan meezingen. En dat is wel opletten, want Maastricht, Fabrizio, zingt heel anders dan Spring en Span in echt. De line-up van de avond werd compleet gemaakt door Guus Meeuwis en Treksek.